ben echt op zoek naar dit soort paddenstoeltjes. En ja, de rest is sas. Het bos zit er waarschijnlijk vol mee, maar de rest gewoon nog voorbij vaaks. En als dan met een speciale lens, een macrolens in dit geval, iets verslezen wordt, ja, dan ontdekt je een compleet andere wereld. En wat is er nou zo mooi aan dit paddenstoeltje? Nou, die paddenstoeltjes zijn op zich heel wel hetzelfde. Maar bij deze, als het inzoomst, dan zie je zelfs al van die lietse spinrachtjes aan de onderkant van het kapje zitten. Ja, dat is maar blij tegen net. Dat is zo net. Daar is echt een lensje voor nodig. En ja, dat is echt, dat vind ik prachtig. En dan ben ik wat met de bladjes ontskoen. Groene, gele, rode. En daarmee kist een beetje een leuk sfeerke. Probeer je op te roppen in de foto. Ik hou van een beetje dromerige foto's. Ja, dat vind ik zelf het mooiste. Hè? Dus ik ben wel eens mij, nou ja, bijvoorbeeld zo'n bladje. Nou, ook een bladje voor de lens. Dan is het wel dat is een heel oor sfeerkop erop. En ik heb zo dan. Dan krijg je een heel oor soort foto dan zonder dat bladje. En dan lijkt het soms, ik ken soms wel een uur of een uur maar in een paddenstoeltje. Dan creëer je echt een eigen mini-sprookjesbos. Ja, zo. Ja. Dat is mijn doel een beetje, ja. Hoe bist u hier zo kalm dat fotograferen? Nou, dan maar wat zien hier voor Lien ongeveer zoiets heel best wezen dat ik op een ja, toen had ze waar het ziemlich zijn om het even in kwart te houden dat ik het einde van de dag waarschijnlijk net helemaal zoe. Ik kreeg hier een uitval in mijn gezicht en toen ging er best wel wat alarmbellen rinkelen. Toen hebben we 112 bellen en die zeiden ja, uitval in het gezicht en ja goed, wij komen er aan bij de ambulance. En dan lag je daar op een bank, moest me rustig houden en dan is een sirene steeds dichterbij komen. En die komt voorbij. Ja, dan schrikt het wel even, dan zit de schrik er goed in. Dus ik was op de brancarlijn en voordat we de ambulance gingen, zei die ene broeder van, daar is die wiegen. Mijn zoontje die weer 3 maanden. Rieden hem dan even heen en sjog even in die wiegen, want de kans dat ze net weer omsjost is heel groot. Nou, dan rekken Steins wel in paniek. Ja, dat kan je net, dat is onbeschrijfelijk wat er dan door die heen gaat. Je denkt echt van ja, nou, het kan zo wegkomen en dan ben ik er net meer. He, dus dan denk je wel even ja, het leven is eindig. He, het eindig kan je hoeveel eindigen. En dat is, ja, dat is heel heftig. Ja. Zo ja, daar hebben we wat mos. En hier staat een paddenstoeltje. Heel mooi tussen. Nou, het is al even heel iets. De meeste mensen gaan er misschien nog voorbij, maar dat zijn voor mij interessante dingetjes. Bleek het uiteindelijk iets heel oors te wezen. Er was een eerontsteking die naar binnen sloeg en zenuwen onder de plotlijn hier. En wat aangezichtspijnen veroorzaakte en mijn eigen hier meteen bleu. Ja, ik hier echt wel een verlamming daar. En dat herstelt een millimeter per dag. Dus ik hier best wel een tijd thuis nodig om daar wat van te herstellen. En dan ging je nadenken over het leven. En dan maak eens keuzes. En dan een van de keuzes weer van ik wil dingen doen die ik leuk vind om te doen. Nou, en dat ik geniet hiervan en ja, prachtig om te doen gewoon.